Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Monique Hogewerf van DUO, dat is de dienst uitvoering onderwijs. Jullie zijn de afgelopen periode weer in de Cariben geweest en nu op Curaçao. Doel van het bezoek van DUO is altijd om ervoor te zorgen dat de Caribische studenten zo goed mogelijk voorbereid zijn om naar Nederland te gaan. Klopt, ja, dat is een van de doelen. Daarom bezoeken we ook 2 keer per jaar het Caribisch gebied. Aruba, Sint Maarten zijn we nu geweest. Volgende week gaan we naar Bonaire. En op Curaçao gaan we wat langer blijven deze keer. En niet alleen om de aankomende studenten goed te informeren, maar zeker ook om de oud-studenten die hun studieschuld moeten terugbetalen te helpen. Ja, want daarvoor gaan jullie ook iets speciaals installeren hier op Curaçao. Ja. Wat is dat precies? We gaan voor een periode van een jaar een proef doen om een heel jaar een servicekantoor op Curaçao te openen. Dus in plaats van dat we 2 keer per jaar Curaçao gaan bezoeken, gaan we dat een jaar lang doen, vanaf 14 april. En op deze manier proberen we onze dienstverlening nog verder te verbeteren. In deze huidige tijd is een kantoor nog nodig? Kun je niet alles via internet en allemaal websites doen? Klopt, in theorie kan dat inderdaad. En dat gebeurt gelukkig ook wel steeds meer. Hè. We hebben ook een online omgeving, Mijn Duo heet dat. Waar je kunt inloggen met je DigiD en daar ook al je berichten kan zien van DUO. Wat voor bedrag je aan studiefinanciering krijgt, wat je moet terugbetalen per maand. Maar we merken toch dat als we hier op de eilanden zijn, dat mensen het gewoon heel prettig vinden om, net zoals wij nu face-to-face, met elkaar te spreken en hun situatie kunnen uitleggen. En dat werkt gewoon ook heel erg goed. En waar is het servicekantoor? Het servicekantoor komt aan de Hoogstraat 18. Dat is bij Cura Holanda. En daar zit de Greenhouse heet dat, de Triangle Office, en daar hebben wij een kantoor in. Ah ja, mooi. En dan kunnen mensen gewoon elke dag naartoe met hun vragen? Ja, vanaf 14 april zijn we dus open, van 8 uur 's ochtends tot 12 uur en dan van 1 tot 5. Ze kunnen langskomen zonder afspraak, maar volgens mij is het vanaf de 22e kun je ook een afspraak online maken, zodat je zeker weet dat je niet lang hoeft te wachten bijvoorbeeld. En vanaf 14 april open, maar dan doen we als eerste activiteit ook voorlichtingsavonden voor de studenten en vooral ook hun ouders, want dat is ook een hele belangrijke. Dat wilde ik vragen. Ik denk dat vader of moeder wel eens meekomt. Zeker, met zo'n bezoek. de meeste studenten nemen inderdaad 1 of 2 ouders mee naar zo'n voorlichting, maar ook naar het kantoor toe. En dat is ook heel goed, want het is ook heel goed voor ouders om te weten wat er allemaal geregeld moet worden. En wat er allemaal gedaan. En dat gaat zowel voor kinderen of studenten die naar Nederland gaan, als voor mensen die geweest zijn, weer op Curaçao wonen en informatie nodig hebben. Ja, die dus een studieschuld moeten terugbetalen. We merken helaas dat er nog best wel heel veel oud-studenten zijn met betalingsachterstanden ook. Dat heeft allerlei redenen. Maar die proberen we ook zo goed mogelijk te helpen als we hier een kantoor hebben voor een jaar. We hebben al geluiden opgevangen van DUO komt om ons te controleren. Ja, precies. Maar dat is echt niet de bedoeling. Het is juist de bedoeling om zo laagdrempelig mogelijk dat mensen naar ons toe komen. Dus we gaan ze ook niet aansporen of traceren of hoe ik het moet noemen. Maar echt dat ze zelf langs kunnen komen en met een medewerker in alle rust kunnen spreken over de terugbetaling van de studieschuld en welke mogelijkheden DUO daarvoor biedt. Want daar hebben we het ook al in het verleden vaker over gehad. Mensen hebben een studieschuld, zijn hier naar Curaçao. Sommigen denken van als ik geen enkele brief beantwoord en geen enkel telefoontje beantwoord, dan vergeten ze me wellicht. Anderen die zijn wat actiever en die geven ook hun inkomens op, zodat bekeken wordt wat ze kunnen terugbetalen. Klopt. Is het nog een groot gedeelte van mensen die zich schuilhoudt, om het maar zo te zeggen? Helaas is er ook nog best wel een behoorlijk aantal. Ik weet zo de aantallen niet. Ik weet wel dat we ongeveer 7000 oud-studenten hebben. En 70% bijna met een betalingsachterstand. Maar dat zijn niet allemaal mensen die zich schuilhouden. Nee, gelukkig niet. Maar er zullen ongetwijfeld wel mensen tussen zitten die dat wel doen. Maar helaas, op het moment dat je niet betaalt aan DUO, gaan wij op een gegeven moment de achterstand overdragen naar een incassobureau. En dan weet een deurwaarder je toch vaak wel te vinden. Dus beter regel je zaken en dat kan vanaf 14 april in het servicekantoor. Ja. Mooi, dank je.